van Janne2. Hier aan de ketting. Are you ready for this? Is dit Martijn de Bekker. Optimaal vooraan. En ik ga ja, geloof dat wil je niet weten. 22 meter. Als het nog één is. Een schilrechter staat er hier in de hydroslee. Maar een fabelachtig mooie afstelling. En we erop staan. Niet omdat de ene wel de andere niet komt. Ja, dat is uiteindelijk al de 26e boodschap. Maar wie het dan is. Dat is dan maar even hoe het zo is. Maar er wordt hier diep en diep in die 90 meter. Een strijd geleverd die er niet om ligt.